Voor de leefbaarheid van een land zijn bomen onmisbaar. Die wetenschap heeft in 1957 medegeleid tot de instelling van een nationale boomfeestdag, die nu voor de 20e maal is gehouden. In bijna 500 gemeenten hebben meer dan 100.000 kinderen van de twee hoogste klassen van het basisonderwijs na een goede voorlichting op school enthousiast boompjes geplant. Wij zagen een aantal van hen bezig in Bilthoven, in een bos dat eigendom is van de stichting Het Utrechts Landschap. Voor de kinderen is het meer dan alleen maar boompje planten. Spelenderwijs komen ze veel te weten over bomen, bossen en natuurbescherming. Onder andere uit de mond van boswachter Polman. De boompjes die hier nu net gepoot hebben, dat is dan zogezegd van 1976, waar? En dan als je dan over 2 jaar komt, dan is dat ongeveer zoals dit hier is dat we nu middenin staan. En nu zijn we dan in een bos dat 15, 16 jaar is. En dan kun je zien hoe hard dat groeit. En dan hoop je vooral dat er geen storm komt of zo, zoals in 73. Want dan gaat het hele bos weer tegen de grond. Om een goed bos te krijgen moet het van tijd tot tijd worden uitgedund. Op 1 hectare bos worden in de beginfase zo'n 2000 tot 2500 bomen geplant, waarvan er op den duur na alle uitdunningen zo'n 500 à 600 overblijven. Tegenwoordig wordt er veel gedaan om monumentale bomen voor het landschap te behouden. Zo zijn er boomchirurgen die in spleten stalen hechtingen aanbrengen of aan zware takken stormverankeringen bevestigen om de bomen voor verdere schade te behoeden. Steeds sterker wordt de betekenis beseft van het behoud van boom en bos voor ons milieu. De jaarlijkse boomfeestdag is mede bedoeld om dat besef ook bij de jeugd van Nederland aan te kweken.